Blues heeft vele gezichten. Zoals Billie Holiday al zei, you got happy blues and sad blues. Vrolijke en treurige blues. Met blues kan je verhaal vertellen, maar je kan er ook heerlijk op dansen. Ray Charles, de zanger en pianist, zong veel blues. Maar in zijn muziek hoor je ook veel gospel-invloeden, al zong hij niet over God. In het volgende stuk zingt hij over Georgia. In New Orleans kruisten de blues met Afrikaanse ritmes, zoals in I've Got My Mojo Working. Mojo is een soort magische aantrekkingskracht uit de voodoo. Dit en nog meer blues-uitstapjes in mijn programma Still Got the Blues.